ervaren. Nee. Welkom bij Topnemers. Het idee was dat je op de achtergrond Amsterdam aan je voorbij zag trekken. Althans, de lichtjes op dit moment, want het is nu donker inmiddels. We zijn een avond bezig met interviews rondom het thema energie. We zijn te gast op de boot Drifting Away van Emiel Bosma. Waar alles op zonne-energie gebeurt. Maar helaas. De politie kwam net langs zij. En wij schijnen de rondvaartboten te verbinden. Ja, dat zijn klachten ingediend. Dus we mogen nog wel hier liggen. Tegenover de Stopera, midden in Hartje Amsterdam. Niet erg mooie avond. Hartstikke lekker weer. Ja, dus het is hartstikke lekker. Maar goed, dan weet je dat. Het had hiervoor bewogen. Zoals gezegd, we doen een zestal interviews deze avond. En het is wij leuk in een eerdere uitzending om dat ook al gaan om eventjes te laten zien op welke boot we zijn. Dat is eerder vandaag opgenomen. Roland heeft even een filmpje gemaakt over de Drifting Away van Emiel Bosma. Ime, we zitten op een hele mooie boot. Ik had het nog nooit gezien. Wat is dit voor boot? Het is een eigen bedenksel, een zonne-aangedreven elektrische motorboot die laag genoeg is om in Amsterdam onder alle bruggetjes door te kunnen. Maar zonne-aangedreven, volledig zonne-aangedreven, de zon schijnt nu niet, we varen toch? Ja, hij heeft ongeveer de helft van de batterij van de Tesla van Vincent onderin liggen. En daarmee kan ik zo'n 15 à 20 uur blijven varen als de zon niet schijnt. En als ik hem niet gebruik en de zon schijnt wel, dan laat hij bij. Dus in de praktijk de afgelopen 6 maanden is ongeveer 95% van de opgewekte stroom komt van de zon. En 5% van gewoon opladen bij een oplaadpunt omdat ik het te druk had op een dag om de zon, op de zon te wachten. Wat wil jij met deze boot bewijzen? Ik wilde bewijzen dat je ook een motorboot kon bouwen die niet hoeft te stinken en lawaai hoeft te maken. Dus wij wilden graag een bootje waarmee we in de binnenlandse wateren konden varen, waar je met een mast niet kan komen. Maar we hadden geen zin in het onderhoud en de herrie van een dieselmotor. Dus toen dachten we, hoe doen we dat dan? We willen eigenlijk zeilen zonder mast. En toen dacht ik, nou, misschien kunnen we wel zeilen op de zon. En toen ging ik uitrekenen of dat uitkwam. Met voldoende zonnepanelen en een elektrische motor bij een bepaald gewicht. En nou, in theorie klopte dat. Dus wat ik wilde bewijzen is dat je gewoon een boot kunt bouwen die zeilt op de zon. En die niet het onderhoud en de nadelen heeft van een normale motor. Was daar iets kant-en-klaars voor beschikbaar? Een pakket? Of heb je dit allemaal zelf bij elkaar gescharreld? Ja, dat was eigenlijk helemaal niks. Eerst zocht ik naar bestaande boten die dit eigenlijk deden. Die waren met het debuggen van de audio. Ja, de hele avond. Voor de feedback over het geluid. Ja, absoluut. Daarom is het live uitzenden zo belangrijk. Want hoe krijg je het anders in vredesnaam allemaal goed? Dat is het hele concept. Hey, je zag een filmpje over de Drift Away van Emiel Bosma. Dat verhaal heb je net gehoord. Peter Hazenberg van Videobricks zorgt ervoor dat we hier kunnen opnemen op deze boot. Dat is ook nog een heel... Een hele operatie. Gaan we later op de avond nog eventjes iets van laten zien. En Triple IT zorgt ervoor dat er allerlei verbindingen gestapeld worden, 4G-verbindingen, zodat we genoeg bandbreedte hebben om dit ook mogelijk te maken. Nou, Norbert Vroeger, jij bent de vierde gast inmiddels voor ons vanavond. Geweldig. Je bent de oprichter van Plugwise. Ik ben altijd heel blij als mensen producten bij zich hebben. Zullen we gewoon met het product beginnen? Wie ben je en wat heb je meegenomen? Mijn naam is Norbert Vroeger en ik ben ruim 6 jaar geleden ooit begonnen met Plugwise, met een heel ander concept. Maar dit is ons nieuwste product, dat wij de afgelopen vorige week voor het eerst gelanceerd hebben met een Nederlandse energiemaatschappij. Je mag wat hoger houden in de waar wil je daarin hebben? Ja. Kijk, dus, zo, dit is de camera. Dat is de camera, kijk hier. Ja. Kijk daarheen kijken. Ja. Nou goed, wat het is ons antwoord. Op Nest en op een ander Nederlands thermostatenleverancier. Wij hebben gedacht dat we het anders moeten doen. En wij hebben in samenwerking met de Nederlandse Energiemaatschappij dit fantastisch mooie product ontwikkeld. Het is niet alleen het product is heel mooi, maar we hebben ook nagedacht over de verpakking. En ik weet niet hoe ver. Ja, we kunnen alleen voor die camera kunnen we het. Dus we kunnen het even houden. Dat kan je het zelf ook zien. Het is ook natuurlijk bedoeld dat mensen, als zij het product kopen, dat ze de verpakking niet weggooien, maar dat wij het verpakkingje na afloop ook kunnen hergebruiken. Iets hoger. Ja. En wat je hier mooi ziet is dat gewoon de verpakking nadat je het... En het gaat allemaal om het product, de thermostaat hier. Volledig gefabriceerd in Nederland. Zowel zelfs het aluminium als het spuitgieten gebeurt door een bedrijf in Eindhoven.
Als enige van de... Nou, ik ga je gelijk onderbreken, hoor. Anders wordt het zo'n verkooppitch. Ja. Je zei, dit is ons antwoord op de Nest. Dat vind ik nogal een claim. Dat is natuurlijk een waanzinnig apparaat. Ja, maar begin even, wat is de Nest? Vertel mij eens. Ja, dat is de slimme thermostaat die de wereld heeft veroverd. Ja, maar dat is vanuit Silicon Valley. Nou, het is een prachtig concept. Een grote, diepe bewondering voor de mannen die het gedaan hebben. Je moet je alleen wel realiseren dat de partijen die daarachter zitten... over ongeveer, ik durf te schatten, 100 keer zoveel budget hebben gehad als wij. Okay. Dat laat onverlet dat dit product voor de Nederlandse markt en voor de Europese markt meer functies heeft. Deze heeft onder andere open term en dat is iets waarvan wij weten op dit moment dat dat niet ondersteund wordt door de andere partijen. En wat is dat? Dat de ketel moduleert. Dus met andere woorden, heel veel oudere ketels. Dat is nog steeds geheimtaal. De oude ketels die doen. Heb jij geen modulerende ketel? Nee, als je gewoon potverdorie heren. Ik bedoel, als je toch een beetje duurzaam bent, dan heb je toch een modulerende ketel. We hebben 6 interviews vandaag. Ik wist al niet genoeg van de Tesla. De grid wist ik ook niet genoeg. Heb je daar ook al over gehad? De grid is oud. Ik heb denk ik geen modulerende ketel. Nee, nou goed. De modulerende ketels, laat ik zo zeggen, die houden onder andere rekening met de buitentemperatuur, anders is het aan-uit. Je zet gewoon de ketel aan of je zet de ketel uit, dus de vlam gaat aan of de kam gaat uit. Maar je kunt je natuurlijk afvragen dat onder wat voor omstandigheden de warmtevraag anders is. Met andere woorden, dan zal de ketel minder hard branden en dan zal het toch zijn optimum gaan vinden qua stoken. En daarmee kun je zuiniger stoken dan dat je aan-uit zet. Ja, en wat heeft dat dan te maken met jullie product, namelijk dat, deze dat die hard, dat... En wat kan dit ding? Kun je dat even uitleggen? Ja hoor, nou ja goed, afgezien dat ze mooi is, is ook belangrijk. Dat vind ik ook. Ze heet Anna. Ze heet Anna, dus we hebben het niet meer over het T-woord, zoals wij zeggen, dus we hebben het over Anna. Anna is mooi, ze is intelligent, zeggen wij. Wat betekent dat? Er zitten twee... Slank. Ze is slank. Ze is gemaakt in Nederland, hè? Dus ook zoiets. Dus met andere woorden, niet in een of ander ver Chinees land, zeggen wij. Maar bovenal... onder andere geofencing. Dus met andere woorden, als je van huis gaat, gaat die automatische ketel uitschakelen als je wil. En dat als je naar de woning toe gaat, dus als je vanuit je werk naar huis gaat, dan zal die op een afstand die je zelf inschakelt, zal die je verwarming weer aanzetten. Maar daar heb je een app voor? We hebben een app voor, inderdaad. Ja. En als je nou met 6 man in een huishouden woont, hoe doe je dat dan? Kun je de community, dus dan gaat hij gewoon bepalen. Kijkt hij wie van zich in de community bevindt. En dan vervolgens zal hij bepalen... op basis van prioriteit hoe de temperatuur wordt ingesteld in de woning. Nou, het leuke is, dit is een stand-alone systeem. Maar de bedoeling is, en dat gaat ook gebeuren, dat gaat Nederlandse Energiemaatschappij ook weer door, is dat we zeggen van, we beginnen met pure centrale thermostaat, met Anna. Maar Anna krijgt straks kinderen. En wat betekent dat? Dat je straks per vertrek ook diverse vertrekken kunt gaan verwarmen, we noemen dat vraaggestuurd verwarmen. Dus het is niet meer zo dat je... in de woonkamer de verwarming hoeft aan te zetten om het in de slaapkamer warm te krijgen. Dus het gaat allemaal komend jaar veranderen. Oké, hebben jullie dit nu ontwikkeld in opdracht van de Nederlandse Energiemaatschappij? Samen. Heel simpel, samen. Wij hadden de keuze. Maar het is jullie product? Het is ons product. Maar ik vond het een beetje lullig. Ze zeggen op hun eigen site van, ja, jullie hadden wel wat moois gemaakt. Nee, niet moois. Jullie hadden iets goeds gemaakt, maar dat was nog niet mooi. En daarvoor hadden jullie hun nodig om het mooi te maken. Wat ik eerder zeg, wij zijn een stelletje incompetente marketeers, zeg ik altijd. Dus we hebben daar geen verstand van. En dan kun je Harald en consorten daar in Rotterdam kun je veel beter aan hun overlaten. Dus dat doen we ook. Dus gewoon laat de mensen goed doen wat ze goed kunnen. En wij kunnen goed hardware en software bouwen. Zij kunnen dat hartstikke mooie marketeren en vermarkten. Nou, en zij zijn voor ons een ideale launching customer. En alle credits voor hun. Ja, want hoeveel Anna's gaan er gedistribueerd worden? Veel. Dus ik mag rustig zeggen, ik ga geen aantallen noemen. Waarom maar niet? Ik denk dat het in deze fase nog gewoon... Ja, gewoon ik durf dat niet te disclosen. Dat mag niet. Dat moet de Nederlandse Energiemaatschappij. Dat mogen zij doen. Maar we hebben het over een paar honderdduizend, denk ik. We hebben het over zeer groot aantallen, ja. Zonder dollar. Dat het antwoord was ja. Nou, we hebben het over zeer groot aantal. Ja. Nou, ik zou zeggen, en voor een klein bedrijf als ons, zeg ik. We hebben 45 medewerkers, allemaal 10 keer slimmer dan ik ben. Maar is het een prachtige opdracht. En wat wij merken is dat de reacties uit het buitenland gewoon groot zijn. We deden al heel veel zaken in Japan. Maar we zien nu dat in Duitsland... Er komt nou een roeiboot langs. Ja, met 8 mannen zitten te roeien. En maar wij zien dus nu voornamelijk dat gewoon doordat je heel veel aandacht krijgt, en het is een heel mooi product, dat wij nu ook vanuit het buitenland, met name Duitsland, heel veel vragen krijgen, maar ook Engeland. Ja, en dat is toch iets anders
dan dat je een andere, de propositie die we anders verkopen zijn, is het meten van energie. Ja. Nou, we merken dat energie meten is leuk, maar het moet niet ten koste gaan van comfort. En we merken dat het verkopen van comfort in combinatie met energie besparen veel meer business oplevert. En gewoon veel meer bijdraagt aan het vergroenen en verduurzamen van de wereld. Dan uitsluitend gefocust zijn op besparen. Dus comfort is in jouw geval ook. Je zegt van het is winter, je vertrekt van je werk. Ja. En we weten wanneer je 10 kilometer afstand bent. Ja. Dus het is behagelijk warm als je thuis komt. Klopt. Dan zou je en denken. Passant, en dan zeg je inderdaad, hey, dat is vervelend. Met andere woorden, je zet de verwarming eerder aan dan je anders zou doen. Aan de andere kant, je beschikt nu over een systeem wat altijd voorkomt dat je de kachel per ongeluk aan laat staan. Ja, nou wil ik ook zo'n ding, maar ik zit niet bij de Nederlandse Energiemaatschappij. Nou, heel simpel, je kan dat vanuit de Nederlandse Energiemaatschappij doen. En dat kun je huren. Je kunt het kopen of huren wat je wil. En er zal op niet al te lange termijn zal het gewoon beschikbaar zijn, ook voor de gewone markt. Okay. Maar in principe is het zo. Zij doen de launch, zij hebben de lancering. En nou, wij hopen dat er heel veel mensen gewoon via dit systeem toch bij hun klanten komen. Ja, maar jullie hebben het niet aan hun verkocht, het concept. Nee. Nee. Dus je zegt op termijn, zij hebben nu de periode dat ze... Oké. En wat voor termijn hebben we het dan over, dat ik hem kan kopen in de winkel? Nou, geen maanden. Geen maanden? Nee. Maar jaren? Nee, maar goed. Er staat eruit gaan dat iedereen met kerst en met oud en nieuw en met het Sinterklaas kunnen we erover beschikken. Oké. Mits je een modulerende ketel hebt. Nee hoor, hoeft niet. Dus ook hoeft de oude niet. Ketels. Dus wij kunnen alle ketels, in tegenstelling tot de andere, wij kunnen alle ketels sturen. Okay. Behouders, een ander merk wat ik in Nederland gemaakt, wat ik niet ga noemen. Waarom wil je dat? Waarom wil je Nest wel noemen en het andere merk niet? Nou, dus het gaat de ketel van de kant. Ah, er zijn hele eigenwijze mensen. Intergas of zo. Ja, gaat perfect mee. Gaat perfect? Ja. Alle types? Mooi, prachtig bedrijf. Nefit? Ja. Dat is dat een... Oh, lekker weer! Lekker weer! Ja, flauw hoor. Hey. Ik heb niks gezegd. Ja, je moet ook een Intergas kopen, joh. Ja, nee, Intergas zijn gewoon veel groter. Die verkopen ook veel meer. Ja, veel goedkoper ook, veel beter. Ja, en tegen die tijd, want wat jij net zei, dat vond ik ook fascinerend inderdaad. Je zei van Anna krijgt kinderen. Want dat is. Ik kan misschien niet meedoen, maar goed, stel dat. Ja. Ik heb inderdaad een huis waar mijn dochter toch eigenlijk net wil dat het anders is dan, dan anders. En wanneer. Vanaf wanneer kunnen we dat verwachten? Allemaal in het volgende jaar. Allemaal in het volgende jaar. Het is al technisch helemaal klaar, dus de preproductie draait ervan. Maar goed, dat is een kwestie van integreren in dit geheel. Ja. Maar het wordt wel heel erg leuk. Ja. Maar boeiende voor jou vind ik eigenlijk dat je zegt van alleen bezuinigen, alleen dat is eigenlijk niet genoeg. Ja. Dus je in de marketing hebt het wel anders moeten gaan vertellen. Ja, dus heel simpel. Alles valt of staat met marketing. Ook de opdracht naar naar het besparen het energiebesparen. Energiebesparen zeg ik op mijn beurt. Ja, wij merken dat het onvoldoende leeft. Ik bedoel, ondanks dat wij een mooi groeiend bedrijf zijn, moeten wij relatief veel inspanningen verrichten om de boodschap verkondigd te krijgen. Nou, dat is met een product als Anna, maar bijvoorbeeld ook een product wat we van zomer gelanceerd hebben voor de Japanse markt, Coolding. Dat is een airconditioning sturing. Ja, kost dat gewoon veel minder moeite. En even voor mijn begrip, ik kan nergens een draadje insteken, dus dit werkt gewoon via... Een lokaal wifi-systeem? Ja, maar dat kan. Nee, maar de voeding is wel zo. Dus je moet je voorstellen, je hebt een bestaande thermostaat. Ja. Die haal je van de muur af. Dan komen er altijd 2 draadjes uit. Of soms wel 5. Maar 2 draadjes heb je nodig. En die 2 draadjes, die schroef jij hierin. Ja. En dan klik je weer terug. Vervolgens, die zit op de muur. 2 schroefjes erin. En oftewel, deze zit zo op de muur. En deze klik je er zo overheen. Oké, en dan krijgt hij voeding, want dat komt altijd voeding mee met dat draadje. Die 2 draadjes gaan naar de... En dan, is dit een touchscreen? Nee, het is, wat we gedaan hebben is, dit is een full-color screen. Dus met andere woorden, het laat alles zien wat je zou willen zien en wat je gevraagd hebt. Alleen aan de zijkant kun je... Ambitie hoger. Sorry, waar kunnen we hem zien? Ja. Dus met andere woorden, aan de zijkant. Zo ook niet. Doe toch maar die camera. Kijk, dus met andere woorden, aan de rechterkant zeg je van, gaat hij plus... Aan de linkerkant gaat hij min, gaat hij 0,5 graad omlaag of tussen per 10 graad doen we het zelfs. En aan de bovenkant kun je wijzigen van het programma. Dus je kan zeggen, ik ga thuis, ik ga naar het werk of ik wil besparen. En dat kun je gewoon zo... Ja, en kun je dan met je app ook connecten? Ja, je kan gewoon vanaf je telefoon kun je hem gewoon bedienen. Ja. En vanaf huis of buitenshuis kun je het allemaal bedienen. Hey, dit is één van de dingen die je doet. Je vertelde het al, een ander product voor de Japanse markt was het, meen ik. Want Smart Buildings is de ondertitel als ik naar jouw site toe ga. Welke andere smart elementen kunnen we in ons huis hebben? Verlichting. Dus we zitten in de afrondende fase van een groot bedrijf uit Korea. Wat gevraagd heeft, ze zijn LED-fabrikant. Voor onze Japanse klant leveren ze miljoenen LED-lampen.
En wat wij nu gaan bouwen voor hun, is dat de communicatie die wij dus voor onze producten maken, dat is gebaseerd op Zigbee, gaan wij nu integreren in... ja, prachtig. Nou, we weten dat we in Amsterdam zijn. Er komt een boot langs, maar zingende... Ja, weet je, er is ontgroening bezig in Amsterdam. Ja, dat is geweldig. Er kwamen net ook een paar meisjes die hadden de opdracht dat ze met een boot naar de overkant moesten. We zijn net met door de waterpolitie van het water. We mogen niet meer varen. Je weet in ieder geval waar we zijn. We weten in ieder geval waar we zijn. Ja. Maar voor ons is dat bijvoorbeeld dan weer dat... De lampen die dus gefabriceerd en geleverd gaan worden in Japan, die zijn voorzien van onze communicatiemodule, dus onze hardware en onze software. Ja. Ja. Hey, wij hebben het hier altijd over innovatie, vandaag met het centraal thema energie. Hoe innovatief is dit nou? Is dit niet gewoon een slap aftreksel van die Nest, die toch eigenlijk misschien nog wel net wat mooier is en net wat slimmer? Nee, ik denk dat wij gewoon meeliften op een beweging die zij tot stand brengen verwacht, dus waarvoor dank, hè? Dus heel simpel. Het is een. Als de Nest er niet zou zijn en als de andere partijen niet enorm bijvoorbeeld beweging zouden gebracht, zouden wij het aanmerkelijk moeilijk hebben gehad. En we zijn nu gewoon dat zij de reuring maken voor ons en dat wij dankbaar daar gebruik van maken. Ja. Dat doen we zonder meer. Waarin onderscheidt hij zich van de Nest? Onder andere, heel simpel. Wij hebben bijvoorbeeld de open term, die zij niet hebben. En wij hebben de koppeling dat wij straks ook de dochters en de kindertjes, de kinderen van Anna. Het decentraal sturen van vertrekken, dat zul je niet in een Nest aantreffen op korte termijn. Okay. En het is een design. Als we eerlijk kijken naar de vergelijkbare producten, dan wordt er niet heel veel energie gestoken in vormgeving. Nou, wij hebben dat anders wel gedaan. En iedereen van de ook, ik durf ook te beweren dat als we kijken naar de productie. De matrijzen worden in Nederland gemaakt. Het kunststofgieten, het spuitgiet gebeurt in Nederland. Gooi je er nog een schipje bovenop. Ja. Dus de supply chain hebben we enorm beperkt. Alles gebeurt op één locatie in Eindhoven. Daardoor heb je niet alle transportkosten uit het buitenland. Kun je heel efficiënt je supply chain doen. Dan kunnen wij dus op die manier gewoon toch buitengewoon goed concurreren met de grote Chinese en Amerikaanse partijen. Ja. Nederlands product, waar ben je het grootst? In welk land? In Nederland het grootst, gevolgd door Japan. Okay. En op de derde plaats in Duitsland. Ja, goed, in Japan blijft gewoon heel hard groeien. Nou, goed hoor. Hey, maar als je zegt dat argument is voor mensen niet het eerste argument, besparen van energie. Nee, klopt. Maar als je het, wat kun je ermee besparen? Met Anna, jij moet eventjes het doosje bijna goed. Oh, doe het weer even een keer. Met Anna, 20-30% moet je kunnen besparen. Doordat je het ongebreidelde stoken terwijl je niet thuis bent, dat is van de baan. En je zei een ander ding, hè, in een smart home. Een ander onderdeel daarvan is, hè, dus bij licht kun je dingen. Maar als we. Roland heeft een heel smart home. Want als de voordeur open gaat, dan gaat er een belletje op zijn telefoon. Dat is geweldig toch? Die jongens doen het gewoon zelf. Dat zijn de echte slimme mannen. Ik ben geïntrigeerd door de domotica, dus het automatiseren van je huis. Dus daarom vind ik het ook zo interessant. Ja. Maar het is ook hartstikke leuk. En ik bedoel, maar één ding. Kijk, we hebben nou bijvoorbeeld de koelding gemaakt. Voor de Japanse markt. Dus bedoeld voor het opnemen en afspelen van je afstandsbediening. Het signaal van je afstandsbediening. En daar sturen we airco's mee. Maar in Nederland wordt die nu grotendeels gebruikt door mensen die hun televisie ermee bedienen. Dus met andere woorden, kanaal 21. Dus met andere woorden, iets wat gebruikt en bedacht is voor de industrie van de airconditioningmarkt, kunnen we nu gewoon gebruiken voor het aan- en uitzetten van televisies. Ja. Wat ik wel een heel groot probleem vind met de domotica, daar reken ik dit ook bij, het is een slimme toepassing in je huis, is dat iedereen met zijn eigen ecosysteempje komt. Jullie komen ook weer met je eigen app. Gaan jullie integreren met systemen als Home Wizard bijvoorbeeld? Nee, wat wij wel kunnen doen, we hebben een open API, dus we zeggen heel simpel, oftewel een SDK. Een SDK Software Development Kit. En wij zeggen tegen alle partijen in de markt, jongens, als jullie het beter kunnen, maak het vooral zelf. Dus als Home Wizard wil integreren met... Geen probleem. Dus alsjeblieft, we enthousiasmeren en we jagen dat zelfs aan. Heel graag. Dus wat wij heel goed kunnen. Ik gebruik bijvoorbeeld Home Wizard. Koppelt fantastisch alle... voegen ook elke keer dingen toe, van je elektrische zonneschermen tot... Dat is hun specialiteit. Gewoon prachtig ook dat ze dat doen. Kijk, wij zeggen daarop heel simpel, wij leveren de hardware, wij leveren de besturing. Maar de interfacing met de user interface, dat kunnen partijen hartstikke... Wij kunnen het goed, maar als mensen dat gebruik willen maken van hun eigen ecosysteem, moeten ze dat vooral doen.
Het enige wat ik daarbij aanmerk is dat als we kijken naar de eerste generatie apps die wij hebben, die zijn complex, die zijn heel uitgebreid met heel veel functies. En daarvan hebben we nu gezegd, we doen dat gewoon in blokjes. We hebben een app voor het uitlezen van de slimmermeter, we hebben een app voor Anna, we hebben een app straks voor Celsius, de kindertjes, en we hebben een app voor de pluggen. Dus we hebben allemaal losse apps. Grappig, hè? Dat is echt een trend die overal aan de gang is. Hè? Ja, het werkt anders niet. Je wil namelijk, als je, tenminste, dat is onze de klantbeleving, als je op je app drukt, dan moet die open gaan en de functie moet binnen 1 of 2 kliks beschikbaar zijn. En je hoeft niet, moet niet door een menu gaan. En dat is wat wij zien. Ja, dat ben ik met je eens. Maar als ik op mijn thuis-app druk, dan wil ik zien wat de temperatuur is, wie er thuis is. Dat kun je zien. Of de voordeur open of dicht is. En ik wil het espresso-apparaat kunnen aanzetten. Ja. Omdat liefst wil ik dat automatisch geofenst, zodra ik binnen 10 dat minuten... Dat kan. Ja. Maar, dus daar maar het gaat erom dat de maar apps... Maar niet, daar heb ik, wil ik niet 6 apps voor. Oh, nou, dan ben je anders. Maar dat wist al Roland. Ja, maar wat je ziet, daarom zeg ik pas in de trend, wat je natuurlijk ziet is, Foursquare trekt zijn dienst uit elkaar, hè, in Swarm. Ja. Facebook trekt zijn dienst uit elkaar, waar ze de messenger uit de dingen halen. Dus wel, je ziet het wel op veel gebieden gebeuren. Ja, maar ik wil toch kunnen zien de temperatuur in een ruimte en die wil ik dan toch omhoog kunnen doen? Dat kan, dat is geen probleem. Maar dat kun je gewoon in 1 app. Verkoop jij ook dan de temperatuursensoren los? Ja, dus we hebben in de kindertjes van Anna, in de kinderen van Anna, zitten 2 sensoren in. Kinderen van Anna, wat zijn dat? Dat zijn radiatoren. Nee, je hebt uitgelegd, maar dat, ik vind dat is een radiatorsturing. Dat is de radiatorsturing. Dus wat we gebouwd hebben, is er een hele mooie slanke radiatorknop die de temperatuur van het water meet, dus, het verwarmingswater, en de temperatuur van de ruimte. Vincent, kan je ietsje zachter praten, want we horen het hier. Oké, dus met andere woorden, en dan zijn we in staat. Dus op basis van de delta die ertussen is, kunnen we de motor sturen. En dan kunnen we het ventiel open of dicht zetten van je radiator. Dus je kan per vertrek kun je zien wat de temperatuur in het vertrek is. En je kunt per vertrek kun je hem gewoon regelen. Allemaal met Anna. Hey, maar jouw ervaring is het, jij zegt, jij bent Roland, jij bent niet helemaal gemiddeld. Jullie ervaring is dat mensen dus niet veel functionaliteit in 1 app willen. Nee, sterker nog, het gebruik van een app neemt af naarmate er meer functies in zitten. Hoe meer functies, hoe minder het gebruik wordt. Okay. Ja, welk onderzoek citeer je nu uit? Ja, gewoon ons eigen klikgedrag. En we hebben nogal wat gebruikers. Ja. En wat we gezien hebben is, hoe complexer we het maken, hebben we een hele grote opdrachtgeverschap. Ik wil de dingen gebundeld hebben rond een bepaalde functie. Duidelijk. Ja. Maar dat kan. Dus ik heb een ruimte, er zit helemaal geen radiator. Hoe los ik dat dan op? Ja, dan kun je gewoon een sensor in platen. Dus wij hebben daar een product voor. Dat is gewoon een temperatuursensor. Dat luchtvochtigheid meet. Oké, dat heb je wel. Allemaal los. En dan kun je gewoon allemaal integreren. Ja. En sterker nog, en het leuke van onze systemen zijn, is dat ze alles loggen. Er zit een timestamp, er zit een klokje in. Ja. Er zit een geheugen in. En voor 2 jaar houden wij gewoon bij per vertrek, per uur, wat de waarden zijn. Van temperatuur en luchtvochtigheid, maar ook van bezetting. Ja. Als ik niet die Neefit-ketel had gehad... Ja, nou, ik doe dat ook allemaal. Hoor. Kijk, ik heb gewoon hier... Sorry, hij heeft geen Home Wizard-verbinding. Ja, nu een sensor, hoor. Wij hebben het even nog. Maar... Kijk, de woonkamer is 19,3 graden. Dat wordt ook allemaal keurig gelogd. Koud. Maximum temperatuur was 19,4. Luchtvochtigheid is 64%. Nee, heel mooi. Heb je al een warmte terug in de installatie? Nee, die heb ik nog niet. Oh. Leef je dat ook? Ja, nou nee. Ik kan ook wel even de... Dat is wel heel interessant. Vertel eens. Want, wat is dat? Wat doet dat? Ja, warmte terugwinning, met andere woorden. Dus wat je ziet is dat in de nieuwbouwhuizen dat er heel veel warmte terugwinning installaties worden gehouden. En sterker nog, ik denk dat er vandaag de dag alleen nog maar bouwvergunningen worden verleend als er een WTW-installatie in zit, warmte terugwinning installatie. Maar voor de bestaande bouw ligt er nog een behoorlijke uitdaging. En daar zie je wel de laatste jaren ontwikkeling in. Dat je dus inderdaad gewoon energie terughaalt uit de ventilatie. Dus als je gaat ventileren nu, verlies je al heel veel warmte door gewoon je ramen open te zetten, of via je roosters, of via je mechanische ventilatie. En wat je nu ziet is dat er gewoon mooie bewegingen gaan. Dat zijn voor hele kleine, compacte, decentrale WTW's. Dus als je echt zuinig wil gaan worden, nadat je een goede ketel hebt, nadat je spouwmuur en nadat je dubbel glas hebt gedaan, en nadat je natuurlijk Anna en haar kinderen hebt, zeg ik altijd, dan is een volgende stap is natuurlijk... zou zo'n installatie kunnen zijn. Ja. Nou, wel even zinnen wij er ook nog wel wat op, hoor. Ja. Plugwise.com.nl. Allebei. Allebei kun je de informatie vinden over Anna, haar kinderen,
de rest van haar familie. Ja. En aangetrouwde neven en nichten, noem het allemaal op. Ja, hartstikke bedankt. Ja, super, leuk. Dankjewel. Dank je wel. Super. Graag gedaan. Jullie bedankt voor het kijken. We bedanken Triple IT voor de verbinding, Streamzilla voor de stream, Videobricks voor de studio en het verzorgen van de uitzending. En natuurlijk Ime Bosma voor de gastvrijheid op zijn Drift Away. We gaan zo direct live door en als je on demand kijkt, plundert onze archieven. Dankjewel. Dag. We'll be right back.